winnaar van de Vredeman de Vriesprijs voor architectuur 2014, de Villa Juliana in Leeuwarden. Villa Juliana is een monumentaal herenhuis uit 1908 onder Noordersingel. De architectuurprijs is benammen van de moderne uitbouw aan de achterkant. Eigenaar Anne Kramer is tegenwies met het ontwerp. Dat het heel licht is, dat het heel veel uitzichtlijnen heeft op verschillende kanten op. En ja, dat het gewoon een aangename plek is. Ja, en dat de structuur van het oude huis helemaal behouden is gebleven. Dat vind ik zelf eigenlijk ook wel heel erg leuk en mooi. Dat de voordeur, de achterdeur, dat klopt allemaal nog. Waar vroeger het toilet zat, zit nu ook het toilet. Dus de structuur van het huis is intact gebleven met nog een heel mooi stuk eraan. Wat helemaal past, vinden wij zelf. Het ontwerp is van Borren Stalenhoef Architecten en projectarchitect Jacob Borren uit Ljouwert. Deputair Janne Wieske de Vries richtte de Vredeman de Vriesprijs, een cheque van €5.000 en een oorkonde, juist ermee uit. En de cheque.